Is niet te houden, hè. Nu gaat het echt. Maar, oh man! Maar nu ben je weer aan het golfen. Ik weet het, maar wacht hè, als ik niet zo vuur kom. Nee, ja. Even, probeer het. Wacht hè, wacht. Vandaag in Ching Ching. Annemie gaat gebukt onder de zware last van het afschuimen der feestjes. Met dit keer een bezoek aan een echte polowedstrijd. Zon à volonté, de champagne die rijkelijk zal vloeien. Neem het van mij aan. De allereerste Veuve Clicquot Polo Trophy hier in Braschaat wordt vandaag een schot in de roos. C'est pour la petite bourgeoisie qui boit du champagne. C'est pour tous les quotas français que je parle plus anglais. I'm not crazy, I'm just fond of you. And all the piles of money that goes next to you. C'est pour la petite bourgeoisie qui flâne à Hawaï. Qui se fait des buts de diamant, la coupe de champagne. I'm not crazy, I'm just fond of you. And all the piles of money that goes next to you. C'est pour la petite bourgeoisie qui boit du champagne. C'est pour tous les quotas français que je parle plus anglais. I'm not crazy, I'm just fond of you. And all the piles of money that goes next to you. C'est pour la petite bourgeoisie qui flâne à Hawaï. Qui se fait des buts de diamant, la coupe de champagne. Dans la coupe de champagne. Dans la coupe de champagne. Ik sta hier bij Charles de Pontevest, de general manager van Moet Hennessy Belux. And you are the organizer of this wonderful polo trophy. It's the first time in Belgium. Yes, it is the first time, but you know, the polo is actually a sport with which Veuve Clicquot is completely connected. We had already organized a number of events in England, in New York even, you know, so this is not new. There is a fantastic connection between the polo and Veuve Clicquot. The values, you know, of Veuve Clicquot are completely into the polo sport. You know, Okay. you need some audacity, you need to be extremely courageous, you need to be elegant as well. It's a sport where, you know, the elegance is also part of the core, I would say, of this sport. It's the first time we have great weather. Yes. We have a very nice audience. It's very exclusive, the audience. It is exclusive, yes, and in fact we were extremely lucky with the weather, you know, but sometimes you need to provocate a little bit the luck, you know, and this morning it was raining badly, which created actually the most fantastic field, you know, for playing polo, because actually it is quite soft, you know, and we had no wind this afternoon, which is also fantastic to play polo. When the big black car said, look this way, he said, hey, that day, will you marry me? You have horses yourself? No, but I did, I rode many years, yeah, I enjoy that very much, and I did some jumping. No jockey? No, because, you know, this is even more difficult. You know, to play the polo is extremely tough. And I have a great admiration for these people who did such a show, you know, this afternoon. Forsaking me. Sometimes these guys aren't always so good.
Oei, ik trap. Oh, help. Ik ben zo net in een paardendrol getrapt. Lieve Joyce. Ik ga het interview omdraaien. Hoe voelt dat zoiets warm tussen uw tenen? Het was mals. Het was nog net niet tussen de tenen, maar het scheelt geen haar. Ik dacht, ik ga Joyce helpen, want de bedoeling is dus nu dat wij die puttekens gaan dichtplooien, zal ik maar zeggen. Ja, blijkbaar hè. Blijkbaar dat bij de polo tussen twee spelen door, dat inderdaad iedereen de puntjes gaat toestampen. Dus voilà, wij zijn van de partij. Wij maken ons nuttig, zo heet dat dan. Snap jij eigenlijk iets van dit spel? Er komen paarden bij te pas. Daar zitten mannen op. Die wisselen ook van paarden. Die hebben een stok. Die moeten achter een balletje lopen met paard. En daar zal mijn kennis ophouden, denk ik. Ik denk dat het zo'n beetje voetbal is, maar dan met paarden. Ja, ongeveer zo. Waar is de goal? Daar, hè, die paaltjes. Dat zijn de goalen. Ja. Oké, geweldig. Er zijn zeer weinig spelers, 2 keer 4. Oké, voilà. Heb je al mooie jockeys gezien? Eigenlijk niet, want als ze een tok op hebben, vind ik er niks meer aan. Dus ja, misschien de after drink of zo, hè, dat we ontmoeten. Hoeveel glas is dit? Het halfste. Oh. Het halfste. Hoeveel... Dus je hebt toch nog een zeer nuchter interview. En hoeveel kan jij eraan? Glaasje of 3? Een glaasje, kom aan. Een glaasje of 3? Glaasje, ja, 3, 4, zoiets. Ja, zoiets wat. Ja. Oh, dan hebben we het nog te gaan. Hè. We hebben nog iets te goed aan. Hè. Zijn alle puttekens dicht? Oei, het gaat beginnen, we zijn nog alleen. Ja, maar er zijn nog een paar kakka's die je kunt platstampen. Hè? Allee, amuseren. Ja. Merci, hè. Bart, ik weet het niet. Ik heb dit nog nooit gedaan, polo gespeeld. Geneigd zijn om het als een golfstick vast te houden, maar dat is denk ik totaal niet de bedoeling. We hebben gelukkig geen paard onder ons gat, dus dat kan alleen maar meevallen, Kun toch? jij paardrijden? Nee, absoluut niet. Ah, nee, ik ook niet. Nee. Ik ben ooit op ponykamp geweest met de Blozo, maar toen was ik denk ik 11 jaar of zo. Ik heb zoiets op de kermis op de paardjes gezeten. Ja, de echte paardjes wel. Hè? ja. Ja, echt. Toen bestond dat nog. Vroeger mocht dat nog op de kermis. Ja. Maar dat is mijn ervaring. Dus, Oké. ja. Ik vrees dat het niks gaat worden, maar goed. We gaan het zo eens vragen. Pas op, ik heb wel balgevoeligheid. Of hoe heet dat dan? Is het waar? Balgevoeligheid. Nee, dat heet dat zo. Vertel, ze noemen dat toch zo? Ik hoop dat toch, Dus ja. alle sporten maar een bal aan te pas komt, daar ben je goed in. Eigenlijk totaal, Tennis of voetbal? Nee, totaal niet. Ik maakte een vuil grapje. Ah, ja. oké. Doe me, nu stel je mij wel teleur. Bon, ik weet niet wat de bedoeling is, maar ik denk dat we tegen een balkje moeten gaan slaan. We gaan dat doen. Om ter eerst daar een die goal daarachter. Ik heb wel hakkenschoenen aan, hè. Nee, gewoon onder het eerst 5 meter vooruit of zo. Hè? Bon, we gaan op zoek naar een bal. Ja. En nu? En nu? Wat moeten we? Met die kant. Waar is de baas? When I was young, my father said, son, I have something to say. And what he told me I'll never forget until my dying day. He said, son, you are a bachelor boy, and that's the way to stay. Son, you be your bachelor boy until your dying day. Geoffrey de Brabander. Geoffrey, welke sport ben jij aan het uitoefenen? Honkbal. Dit is iets anders hier, hè? Ja, inderdaad. Maar dat had ik nog niet door en ik vind het ook veel te moeilijk. Heb je het geprobeerd? Ja, maar ik heb nog niet op een paard gezeten. Ja, nee, ik ook niet, maar we moeten doen alsof. En dat doen alsof vind ik al een helse klus op Het is deze wel moeilijk. Ja, het is absoluut moeilijk. Ja, ik heb er het is totaal geen snelheid in. Inderdaad. Heb je al ooit gegolfd? Nee, ook nog Nee, nooit. ook niet. Nee. Het zal dat zijn waarom dat wij er niet in slagen. Ja. Zeg, je eerste polowedstrijd voor jou, of had je het al gezien? De eerste keer dat ik het heb mogen meemaken. En? Ik vond het heel mooi. Heel Zo- tof. Is het iets wat je vaker zou willen terugzien? Het is heel moeilijk te volgen en ik vind ook dat het balkje te klein is. We need some instructions. What should we do? Please come over, then I can talk. So, what should we have no horse. Imagine you're on a horse. We are on a horse. Like this. Yeah, good. So you want a steady horse. So that, and you bend your knees. So your weight is through your knees into your feet. Bring your shoulder around a little bit, and you just swing the stick back. That's not very good. Wow!
is your first... Dit is jouw eerste keer? Yes, dit is Alevi. Het schijnt een hele dure sport te zijn. De coach heeft net uitgelegd dat je ongeveer 20 paarden moet hebben per ruiter. Ja, dat is ook wel. Om de 7 minuten moeten ze wisselen ze soms Maar je- dingen van... Hij is niet te houden, hè. Nu gaat het echt... Maar... Oeh, man! Maar nu ben je weer aan het golfen. Ik weet het, maar wacht, hè, als ik niet eens op jullie kom. Nee, ja. Even, probeer het. Wacht, hè. Wacht, hè. Ik ben wel aan het podium. Mag ik op mijn knieën gaan zitten? Ik ga op mijn knieën zitten. Ja, Nee, kijk in mijn bloed. Ik ben het paard. Oh, Bart. Wacht. Dit is uw paard. Hier, dit is uw paard. Hier. Wacht, echt waar. Dit is jouw paard. Wacht. Ik zoek een bal. Bart, je moet dus wel... De bedoeling is, Bart, dat je met de club, hoe heet dat zo, de club, de bal raakt. Je mag het nog eens Ik was aan proberen. het oefenen. Oké. Dat is een schijnbeweging. Nog één keer. Yes! Alright. Ik zal jou uit je lijden gaan verlossen. De bar is geopend. Fantastisch, dankjewel. Ik heb het verdiend. Hè. Voor een fles denk ik in plaats van een glas. Een hele fles Een gewoon. magnum. Ad fundum. Ik ga mee, hè. Dus de fles, hè. De fles. Zet die achterop. Maar. Ik durf dat niet. Jij kunt toch niet fietsen, zegt je? Doe dat dan zonder dit. Ga je mij begeleiden tot daar? Dat gaat slecht aflopen. Hè. Zie al maar dat je eerst wat tempo hebt. Yes! Oh, nee, dat gaat niet. Dit was Ching Ching. Zometeen kan je kijken naar Ching Ching wonen.